TenneT overweegt enorme hoogspanningsmasten over de Westerschelde te plaatsen om Zeeuws-Vlaanderen aan elektriciteit te helpen. De optie van bovengronds ligt nog op tafel omdat we dat in ieder geval technisch weten dat dat een goede optie is, dat het net betrouwbaar blijft. En bijvoorbeeld bij een tunnel heb je heel veel te maken met warmte en veiligheid. En verder in deze Zeeland nu. Jeugdinstelling Almata onder toezicht en omgekeerde school eindelijk open. Goedenavond. Netbeheerder TenneT bekijkt de mogelijkheid van hoogspanningsmasten over de Westerschelde heen. En dan niet met de masten zoals we ze kennen uit het landschap, maar echt met reusachtig hoge masten. Er is een nieuwe hoogspanningsverbinding tussen Borselen en Terneuzen nodig vanwege het grote stroomtekort in Zeeuws-Vlaanderen. Er moet dringend een 380 kV hoogspanningsverbinding komen naar Zeeuws-Vlaanderen. Onder het water van de Westerschelde door of over het water heen met extreem hoge hoogspanningsmasten. Ja, het is bijna niet voor te stellen, zo'n verbinding boven de Westerschelde. Want ja, de scheepvaart moet daar onderdoor blijven kunnen varen. Dus dan spreek je echt van masten met een hoogte van 220 meter. Het is een optie die we nog wel op tafel houden, omdat die andere opties ook gewoon hun uitdagingen kennen. En het is nu nog te vroeg om die uit te sluiten. Maar dat dat een enorme impact op de omgeving heeft en op het beeld van de Westerschelde en op de scheepvaart, ja, dat is wel duidelijk. Met 220 meter hoogte worden de masten meteen het hoogste bouwwerk van Zeeland. Ter vergelijking, de masten zijn meer dan 2 keer zo hoog als de Sardijntoren in Vlissingen. Bij helder weer zijn ze tot in Katzand en tot in Bruinnisse te zien. 4 mogelijke tracés voor de hoogspanningsleidingen liggen nu op tafel. Bij 2 daarvan wordt de optie met hoogspanningsmasten over het water heen serieus onderzocht. De optie van bovengronds ligt nog op tafel omdat we dat in ieder geval technisch weten dat dat een goede optie is, dat het net betrouwbaar blijft. En bijvoorbeeld bij een tunnel heb je heel veel te maken met warmte en veiligheid. Als er iets aan de hand is in die kabel, kunnen dan onze mensen veilig die kabel ook repareren. Bij bagger heb je te maken met een zeebodem die heel erg in beweging is in de Westerschelde. Komen die kabels bloot te liggen. Dus best wel wat haken en ogen bij die andere opties. Vandaar dat we ook optie 3 bovengronds niet van tafel vegen op dit moment. Volgend jaar beslist de minister welk tracé het gaat worden en wel of niet bovengronds. We gaan naar verslaggeefster Ilja Tuning. Ze staat in Terneuzen. Ja, Ilja, dat zal wel een discussie gaan losmaken, hè? Zo'n Golden Gate Bridge 3.0. Ja, het nieuws sloeg vandaag al in als een bom. Bij Provinciale Staten bijvoorbeeld, waar provinciebestuurder Johannes de Bad al meteen liet weten dit soort Eiffeltorens in de Westerschelde niet te willen. Ja, bij inwoners, bij natuurorganisaties natuurlijk. Ja, kijk, een gewone hoogspanningslijn, dat leidt al tot veel protest. Dit is een hoogspanningslijn XL. Je noemde al natuurorganisaties, want ja, de Westerschelde is beschermd natuurgebied. Dus ja, je mag daar niet zomaar gaan bouwen. Nee, dat kan niet zomaar. De natuur hier is zo bijzonder en zo zeldzaam dat die is beschermd door strenge Natura 2000 wetgeving. En dan mag je alleen maar bouwen bij groot maatschappelijk belang, zoals dat heet. Dus bouwen is heel ingewikkeld, maar ja, toch niet onmogelijk. Ilja, ja, duidelijk is wel uit dit plan dat er toch heel veel gaande is op dit moment, als je het hebt over het stroomnet. Dat kan je wel zeggen, ja. En dit plan is uitzonderlijk bijzonder natuurlijk, maar zeker niet het enige. Er worden veel meer hoogspanningsleidingen getrokken in de provincie, veel meer hoogspanningsstations aangelegd. Bij Borselen, bij Rilland, bij Tholen, bij Zierikzee. We zitten in tijden van grote verandering. We moeten allemaal omschakelen naar schone energie. Je kan wel zeggen, Zeeland wordt verbouwd. Eigenlijk heel Nederland wordt er op dit moment verbouwd. Ilja Tuning, dankjewel. De inspectie Gezondheidszorg heeft jeugdzorginstelling Almata onder verscherpt toezicht gesteld. Almata biedt gesloten jeugdhulp aan Zeeuwse jongeren en had een locatie in Middelburg, maar die sloot 2 jaar geleden. Zeeuwse jongeren moeten nu naar de locatie in Ossendrecht.
Dat Almata nu onder toezicht van de inspectie staat, heeft onder meer te maken met de maximale toegestane groepsgroottes van 6 jongeren. En Almata zou zich daar niet altijd aan houden. Tegen 2 Poolse mannen is 3,5 jaar cel geëist. Ze zouden in Sluis in oktober een 18-jarige jongen uit IJsendijken hebben aangevallen met een koevoet. Daarna hebben ze de jongen die roerloos op de grond lag nog geslagen en geschopt. Tegen een oud-medewerker van een school in Goes is een werkstraf van 240 uur geëist, met daarbij een voorwaardelijke gevangenisstraf van 6 maanden. De 64-jarige vrouw uit Nieuwdorp zou ruim €280.000 van de school achterover hebben gedrukt. De vrouw beheerde pinpassen en deed ook de boekhouding. Ze zegt spijt te hebben van wat ze heeft gedaan. Feest vanochtend bij basisschool De Tweemaster in Oost-Soeburg. Het nieuwe schoolgebouw kon dan toch eindelijk in gebruik worden genomen. Veel later dan gepland en dat komt vooral omdat tijdens de bouw ontdekt werd dat de school 180 graden verkeerd omgebouwd werd. Waardoor er bijna helemaal opnieuw begonnen moest worden. Nu staat alles goed en vanochtend was voor leerlingen, juffen en meesters de rode loper uitgelegd. De leerlingen mochten vanmorgen in de nieuwe ruimtes kijken, onder meer in de bibliotheek. Wat vind jij van de nieuwe school? Heel leuk. Ja? Is die veel leuker dan de oude school? Ja. Waarom? Het is veel ruimtelijker. De kersverse directeur is ook erg blij met het nieuwe gebouw. Dit is een geweldige eer. Dat je in in de start van je carrière eigenlijk zo mag openen. Dat is natuurlijk ontzettend mooi. En ja, voor mij is het dus een verse start, maar voor de school, die hebben hier zo lang op zitten wachten. Ja, dat is geweldig dat dit nu kan. Het is heel fijn om hier rond te lopen. We zijn natuurlijk heel de week druk bezig geweest met verhuizen. En dan loop je hier rond en dan zie je het steeds meer aangekleed. En ja, dan denk je, ja, wow, wat fijn dat we hier mogen zijn. Het is een prachtige school, mooie ruimtes. Het licht is fijn, veel ramen. Het geluid is ook heel prettig. De school heette voorheen de Tweemaster Chameleon, omdat de school eigenlijk uit 2 scholen bestond. In het nieuwe gebouw gaan de scholen door als 1 school onder de naam de Tweemaster. Het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee heeft sinds 3 jaar een nieuw schoolgebouw, maar krijgt nu al uitbreiding. Dit keer niet in de vorm van een extra klaslokaal of een kantine, want op het schoolplein wordt een klein huisje gebouwd, zodat techniekleerlingen ervaring op kunnen doen in de bouw. Ik vind het wel heel leuk dat ze het zo doen. Het is een nieuwe manier en het is best leuk voor de kinderen, denk ik. Het is dan wel koud en het waait heel hard, maar dat terzijde vind ik het wel heel fijn tot ze gewoon lekker bezig kunnen zijn. Ja, die regen en die kou die hoorden er toch ook inderdaad wel een beetje bij. Het is toch het echte bouwleven. En juist op deze dag met behoorlijk wat regen komt dat wel eventjes aan natuurlijk. Maar ze slaan zich er goed doorheen. En u? Ja, gewoon lekker meedoen. Laten zien dat het gewoon zo hoort. Naast de docenten doen ook Zeeuwse bouwbedrijven mee aan het project, in de hoop dat de leerlingen later ook daadwerkelijk in de bouw gaan werken. Er is definitief geen mond- en klauwzeer aangetroffen in ons land en dus worden alle voorzorgsmaatregelen afgeschaald. Landelijk gold een vervoer- en bezoekersverbod voor vleeskalverbedrijven, nadat in Duitsland waterbuffels besmet bleken te zijn. De sportparken van de 2 clubs liggen amper 4 kilometer uit elkaar en dus is de wedstrijd in de 3e divisie tussen Kloetingen en Goes vanavond een echte derby. En er staat veel op het spel bij deze burenruzie, want beide clubs kunnen de punten om verschillende redenen goed gebruiken. En op het Wesselopark in Kloetingen, daar staat verslaggever Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, vertel eens over die belangen voor de 2 clubs. Ja, inderdaad, op de eerste plaats de prestige, want het zijn buren en dus ook rivalen en van je rivaal wil je winnen. Dus dat staat op de eerste plek vanavond natuurlijk. Maar daarnaast op de ranglijst is het ook belangrijk voor beide ploegen. Kloetingen staat 3e, doet het verrassend goed in de 3e divisie. En de achterstand op de koplopers Hoek en Blauw-Geel 38 is maar 6 punten. Dus als de ploeg van trainer Rogier Veenstra vanavond weet te winnen, dan wordt dat gat 3 punten. En dan wordt het nog echt leuk hier in Kloetingen dit seizoen. Bij Goes hele andere belangen. Die ploeg staat al het hele seizoen onderin de 3e divisie op de 16e plaats. En de ploeg van trainer Dennis de Nooijer vindt eigenlijk zelf dat dat te laag is. En dat ze veel hoger zouden moeten staan. Maar ja, dan moeten de punten gepakt worden. Om te beginnen dus vanavond 3 tegen Kloetingen als het even kan. Jan-Jaap, op welke spelers moeten we echt gaan letten vanavond?
Nou, er zijn veel dwarsverbanden in de selecties. Hè? Veel spelers die voor beide clubs hebben gespeeld bijvoorbeeld. En ook nu is dat weer aan de hand. Want Dani van Dijk en Erwin Fransen, allebei spelers van Goes, staan vanavond waarschijnlijk in de basis. Maar hebben al aangekondigd volgend seizoen voor Kloetingen te gaan spelen. En ook de andere kant op is er zo'n geval. Regilio van der Pitten is nu nog middenvelder bij Kloetingen. Maar gaat volgend seizoen bij Goes spelen. Maar de komende maanden is hij nog speler van Kloetingen. En dan zit hij samen in de selectie met zijn eigen broertje, Gianni. Ik had als droom wel altijd om profvoetballer te worden. Uiteindelijk is dat niet geworden en dan is denk ik het mooiste wat er dan nog is om ooit samen met je broer te mogen spelen. Regilio van der Pitten, nu dus vervanger van zijn broertje Gianni van der Pitten. Toen hij 12 was volgens mij, zijn we een keer, heb ik hem als verjaardagscadeau een wedstrijd naar Barcelona gedaan. En op een gegeven moment raakten wij een beetje verdwaald in Barcelona, zeg maar. Ik was de weg kwijt en hij zei van nee, we zijn nu hier en we moeten daar zijn, zeg maar. Dus hij is zich heel bewust van de omgeving. En die eigenschap heeft hij misschien ook in het voetballen. Hoe vaak hebben jullie al samen echt op het veld gestaan in één elftal? Ja, te weinig. Te weinig. Ja, ik mocht toen ik bij Kloetingen aansloot, toen was ik eigenlijk wisselspeler. Moest ik het doen met de minuten die ik kreeg. En nu is dat eigenlijk andersom. Ik hoop echt nog dit seizoen dat we die kans krijgen om sowieso ook gewoon te starten. Ja, en of ze vanavond allebei in de basis staan, dat is nog even afwachten. Want de wedstrijd begint om 7:30 en zo'n uur van tevoren weten we de opstelling. En van die wedstrijd hoef je bij Omroep Zeeland niks te missen, hè? Nee, we zijn er al helemaal klaar voor hier. We gaan het live brengen op televisie en ook op de website en in onze app. 7:15 begint de voorbeschouwing, 7:30 de website, of de aftrap moet ik zeggen. En op de website, wilde ik zeggen, zie je ook weer een live blog. Dus je hoeft bij Omroep Zeeland inderdaad van die derby Kloetingen-Goes helemaal niets te missen. We hebben er zin in. Wij ook hier. Jan-Jaap, dankjewel. Vanochtend hadden we te maken met veel regen en wind, een uitloper van storm Eowyn. In de middag werd het droger vanuit het westen en nam de wind ook in kracht af. Het werd vrij zacht met een graad of 9. En vannacht volgt dan toch opnieuw regen vanuit het zuiden, waar we ook morgenochtend nog mee te maken gaan krijgen. En vanaf morgenmiddag trekt de regen dan weer weg. Na het weekend keert de regen terug, maar de temperaturen gaan wel iets omhoog. En meer nieuws uit Zeeland op onze website en onze socials. Daar beelden van de uitreiking van het beeldje van Sadrak, die in oktober overleed. Sadrak woonde in Heinkensand, waar iedereen hem kende als de altijd lachende jongen die zwaaide naar voorbijkomende auto's. En tot zover deze Zeeland Nu. Blijf kijken vanaf 7:15 hier op tv de voetbalderby Kloetingen-Goes. Alvast een fijne avond. Graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu. Dan meteen ook het weekoverzicht. Heel graag. Tot dan.